brief. Lamme smeerlap met je baard, dor van geest maar dicht behaard, die ons daar stond aan te staren of wij huursoldaten waren. Ik weet nog alles, luizig dier, ook al zit je ver van hier teruggetrokken en stokoud in een blokhuis vol met goud. Dat je er Stijn hebt uitgetrapt, nadat hij je had verklapt hoe je schatten kon verdienen met de bouw van zijn machine. Hoe je Berends in de stront hebt gewreven als een hond, toen hij het boekjaar niet kon sluiten door die fout van 7 duiten. Hoe die half was, mal en bleek, van zijn gulden in de week 50 centen afzag Rome, want hij was te laat gekomen. Ik weet het nog, zoals je ziet, maar ik snap vandaag nog niet hoe die 9000 koppen dat zo lijdzaam bleven kroppen. Had een flinke delegatie na het verwerpen van je gratie je maar even beetgepakt, even op de vloer gesmakt, je die baard is afgeschoren, met of zonder je 2 oren, je die broek is afgedaan, om je voor je kont te slaan. Maar al is het niet gebeurd, uitgesteld is niet verbeurd, wij staan klaar om ons te wreken zonder je de nek te breken. Want komt ooit de rode tijd, door je slaven lang verbijt, voor nog dat je met je botten bent gedolven om te rotten, dan word jij benoemd per se om de piesbak en de plees schoon te maken als het hoort in de Beurs of Delftse Poort.